250 huisartsstudenten waren vandaag in Zeeland voor een studiedag. De gelegenheid om ze enthousiast te maken over onze provincie. Het is natuurlijk fijn om de artsen in de opleiding al te laten zien van wat voor opties heb je hier allemaal en kom gewoon eens langs. Maar zijn ze daar wel voor te porren? En verder in het Zeeuwse nieuws. Stads- en dorpsraden willen een grotere stem. En deze Zeeuw is een vaste waarde bij Sparta. Goedenavond. Ergens wonen zonder een huisarts in de buurt. Het is niet alleen het spookbeeld voor veel Zeeuwen, maar het lijkt ook steeds meer werkelijkheid te worden als er de komende jaren geen nieuwe huisartsen bijkomen. Vandaag werden 250 huisartsen in opleiding naar Zeeland gehaald om te horen over de zorg hier. 250 toekomstige huisartsen bij elkaar. Toch een beetje het walhalla als je op zoek bent naar huisartsen. Normaal is deze verplichte opleidingsdag in Rotterdam, maar de regionale huisartsenorganisatie haalde hem naar Neeltje Jans. Om te laten zien ten eerste van hoe mooi is het hier, hoe leuk is het hier en is het niet zomaar een uithoek van Nederland wat we moeten vergeten natuurlijk. Maar daarnaast ook om deze positiviteit te laten zien om mensen ook naar Zeeland toe te bewegen. Want deze huisartsen zijn nog in opleiding en moeten dus nog kiezen waar ze straks dokter worden. De studenten kregen vandaag allerlei workshops en lezingen vanuit de zorg in Zeeland. Dus mensen die hier in de zorg actief zijn, professionals die ook het verschil hier maken. Dus de spoedzorg, hyperbare zuurstoftank, een dermatoloog. Dus ze krijgen hier echt de hele dag mooie opleiding. Maar of de studenten hier in Zeeland huisarts zouden willen worden? Ja, ik weet dat niet zo goed. Ik weet wel dat ik uit de Randstad wil uiteindelijk. Ja, misschien wel. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant zelf, dus daar ligt wel een klein deel van mijn hart. De zee spreekt me heel erg aan. Ik hou van kitesurfen, dus dat kan hier perfect. En ik denk dat de charme inderdaad van de dorpen en het echt een ander communitygevoel heel belangrijk is. Hoeveel van deze studenten uiteindelijk echt voor Zeeland kiezen, dat weten we pas over een paar jaar. Ziekenhuis Zorgzaam heeft zijn bezuinigingsplannen gepresenteerd. Er gaat meer ingezet worden op digitalisering en het ziekenhuis schrapt in Terneuzen 10 van de 110 bedden. Op die manier moet in totaal 3,7 miljoen worden bezuinigd. Zorgzaam moet fors bezuinigen omdat de organisatie in financiële problemen was gekomen door slecht beleid. Busvervoerder Connection gaat samen met de provincie extra buschauffeurs werven. Door een tekort aan chauffeurs vallen er geregeld bussen uit en dat pikt de provincie niet meer, is in een gesprek duidelijk gemaakt. De provincie dreigt Connection met boetes als er te veel bussen blijven uitvallen. Op een gegeven moment als er te veel rituitval is, dan kunnen we boetes innen. Dus dat is ook gedeeld in het gesprek. Laten we nou voorkomen dat we uiteindelijk over moeten gaan als provincie tot het innen van boetes. Liever bekijk ik het positief, samen de schouders eronder. Daar is de reiziger echt mee gebaat. Buurtbewoners kunnen vanavond en donderdag meepraten over de aanpak van de Deltaweg. De weg tussen Goes en Zierikzee is onveilig en er gebeuren veel ongelukken. Daarom wil de provincie de doorstroming en de verkeersveiligheid verbeteren. Over het aanpakken van de Deltaweg wordt al decennia lang gesproken. De nieuwe plannen moeten uiteindelijk volgend jaar klaar zijn. De bijeenkomst van vanavond is in Cats en die van donderdagavond is in Goes. En over meepraten gesproken, de rol van de Zeeuwse dorps- en stadsraden zou groter moeten worden bij het nemen van besluiten door de gemeente. Dat vinden ze zelf althans, blijkt uit een enquête van Omroep Zeeland. Bovendien zou een beetje meer financiële ondersteuning vanuit de gemeente ook welkom zijn. 71% van de dorps- en stadsraden willen meer invloed, blijkt uit het onderzoek. Sommigen hebben het gevoel dat ze niet echt serieus genomen worden. Ik mis een stukje invloed, maar dat ligt niet zozeer aan ons, niet aan onze inzet. Maar dat is een stukje participatie met de gemeente Vlissingen. We zijn in zoverre tevreden dat we wel uitgenodigd worden. Wat het contact met de gemeente betreft is dat we meer behoefte hebben aan ondersteuning van de gemeente Borselen. Maar niet alle dorpsraden zijn ontevreden. Invloed is natuurlijk maar een beperkte mate, want uiteindelijk is het de gemeente die bepaalt. Maar wij hebben wel het idee dat wij een bepaald draagvlak kunnen creëren en ook het gehoor of het oor van de gemeente hebben. En dat we de boodschap van de burgers hier kunnen overbrengen aan de gemeente, absoluut. Maar we kunnen niet verder gaan als een advies geven. En de ene keer wordt daar wel en de andere keer wordt daar om wat voor reden dan ook niet altijd gehoor aan gegeven. Het moet ook allemaal mogelijk zijn.
Toch vindt een meerderheid van de bestuursleden van de dorps- en stadsraden dat hun werk wel zin heeft, blijkt uit onze enquête. Nou, het heeft zeker zin om meer begrip van elkaar te krijgen en om ook signalen bij de gemeente te geven. Aan de andere kant, wat er daadwerkelijk verandert, dat is beperkt. Sommige dorpsraden, zoals die van Soeburg, vinden dat ze te weinig financiële steun krijgen van hun gemeente. De bestuursleden moeten zelf vaak bijspringen. We gaan zeker proberen om nog wat meer geld vrij te krijgen. Want het kan niet de bedoeling wezen dat wij zelf de gemeente Vlissingen ondersteunen, maar niet ondersteund worden. Maar ook dit is in Axel beter geregeld. Dat is hier op inwonersaantal en wij hebben een bescheiden 7904 sinds de laatste telling aan inwoners. En sinds vorig jaar zijn we dus groeiende, dus daar zijn we heel erg blij mee. Een meerderheid van de dorps- en stadsraden willen eerder betrokken worden bij plannen, blijkt ook uit onze enquête. Bijna de helft wil meepraten voordat besluiten genomen worden. Als er ontwikkelingen plaatsvinden binnen een straal van 5 kilometer, dat we daarover gecontacteerd worden. En nu moeten we toch vaak uit de dagbladen lezen of uit de huis-aan-huisbladen. En dat is, ja, zo hoort het eigenlijk niet. En wat hebben jullie nodig van de gemeente om beter jullie werk te kunnen doen? Meer ondersteuning, technische ondersteuning, met kennis, voordat er plannen gemaakt worden. We willen graag meegenomen worden in de planvorming. Opmerkelijk is dus dat er in Zeeland veel verschil zit tussen hoe stads- en dorpsraden zich gewaardeerd voelen. Wat heb jij nodig van de gemeente Vlissingen? Samenwerking, communicatie en openheid. En een beetje budget. En budget. Elke gemeente heeft een eigen regeling voor de financiële ondersteuning van stads- en dorpsraden. Maar sommige gemeenten, zoals de gemeente Reimerswaal, hebben op dit moment niets geregeld. Bibliotheek ZB kan niet 1 miljoen euro bezuinigen zoals de provincie wil. Dat laat de organisatie weten in een brief. Ze geven aan dat er besparingen mogelijk zijn, maar dat 1 miljoen te veel is. Wel geeft de ZB toe dat ze duidelijker moeten uitleggen wat ze doen met de subsidie die ze krijgt van de provincie. Het is vandaag Wereldkankerdag. In Middelburg werd een wandeling gemaakt onder leiding van een natuurgids. Dat gebeurde bij Stichting Westerlicht Zeeland. Die probeert mensen te helpen die met de ziekte te maken hebben. Onder meer door een luisterend oor te bieden en ze hun verhaal te laten doen. De mensen die op bezoek komen, daar krijgen we vaak ook van te horen. Ik voel me hier echt in een warm bad, want het wordt herkend. En ze zijn belangstellend. We weten waar we het over hebben en dat is heel waardevol. Kanker is een ziekte die steeds meer mensen treft. Gemiddeld krijgt 1 op de 3 Nederlanders de ziekte. En boven de 60 jaar is dat gemiddeld zelfs 1 op de 2. Al 10 jaar voetbalt Marvin Young bij Sparta Rotterdam. En sinds dit seizoen gaat het snel met de verdediger. Binnen een half jaar kreeg hij al 2 contracten, maakte hij zijn debuut in het eerste elftal en mag hij zich inmiddels een vaste waarde noemen in de basis. Maar voor de voetballer begon het allemaal bij Jong Ambon in Middelburg. Na een paar wedstrijden voetballen bij Jong Ambon weet Sparta al genoeg. Marvin Young is een interessant talent, vindt de Rotterdamse club. Hij voetbalt nog een jaar bij Zeelandia Middelburg voordat hij op zijn 9e definitief in de jeugdopleiding van Sparta terechtkomt. Soms heb ik het er met teamgenoten over van mijn leeftijd ook, van dat wij ook zeg maar zo klein waren. Het is wel raar om te beseffen dat je dan nu in het eerste speelt. Maar wel heel... ik ben er heel blij mee. In augustus wordt Young beloond voor 10 jaar hard werken en heel veel kilometers reizen tussen Middelburg en Rotterdam. Hij debuteert in de eredivisie tegen Willem II. Ik zat denk ik 6 wedstrijden ongeveer op de bank. En ik had niet echt verwacht dat ik nog de laatste minuten zo erin zou komen. Dus ik was ook nog niet aan het warmlopen. En ineens werd ik geroepen toen. Dus was echt ik was heel blij mee dat ik toch ineens mocht invallen. Bij Sparta is Maurice Stijn sinds kort zijn trainer. En ook na zijn komst is Young onomstreden basisspeler in het hart van de verdediging. Hij is snel, hij kan goed doordekken. Kan fysiek nog wel wat winst maken, maar dat is logisch. Hij is nog jong. Dus hij heeft wel heel veel facetten, vind ik, van een moderne verdediger. En ik vind hem ook aan de bal vind ik hem goed. Hij heeft goede inspeelpaas, hij heeft goede dribbles. Dus in dat opzicht vind ik wel, ik hou wel van dat soort type spelers. Volgens zijn trainer krijgt Young op dit moment een spoedcursus profvoetbal. Young ziet dat hij steeds beter kan aanhaken bij het niveau van de eredivisie. Nu voel ik me wel wat fijner dan aan het begin van die wedstrijden.
Dus nu voel je wat zelfverzekerder ook als je gewoon het veld oploopt. Dus dat is een heel goed gevoel. Als je verliest in de jeugd is het niet zo'n probleem. Het is niet echt, daar gaat het meer om gewoon jezelf ontwikkelen en nu gaat het echt om de punten. Dus dat is wel een heel groot verschil. Hij is heel leergierig, wil heel graag altijd beter worden met ons en de assistenttrainers aan de slag om videobeelden te kijken. Dus nee, in alle opzichten is het een hele prettige jongen om mee te werken. Young heeft een Nederlandse moeder en een Surinaamse vader. Wat betekent dat hij voor beide landen zou kunnen uitkomen. In Suriname hebben ze hem al op de radar. Welkom bij een nieuwe aflevering van onze serie over veelbelovende spelers die mogelijk een aanwinst kunnen zijn voor Nacho, het nationale elftal van Suriname. Young speelde al in jeugdelftallen van de KNVB, maar als Suriname voor hem komt, weet hij nog niet wat hij gaat kiezen. Ik heb nog niet echt een optie gekregen of zo, dus ik hoef nog niet te beslissen. Dus ik heb er wel over nagedacht, maar ja, ik hoef nog geen keuze te maken. Of iets. Dus ik zou het allebei heel mooi vinden. Hoewel Young aan het begin van zijn carrière staat en druk bezig is om Sparta in de eredivisie te houden, droomt hij al verder. Mijn doel is de Manchester City, want dat is een heel lange termijn. Maar dat is wel echt een droom van me om daar te spelen en in de Champions League ooit te spelen. En dromen van grootste dingen, dat mag natuurlijk. Ja, vandaag was de bewolking weer terug en verliep het weerbeeld veelal grijs. Waterkoud was het zelfs vanmiddag trouwens, met een koude zuid- tot zuidwestenwind. Morgen beginnen we dan plaatselijk met mist. Verder zijn er gelukkig wel weer perioden met zon en het blijft dan droog. De temperatuur stijgt naar 8 of 9 graden, maar dat is een beetje afhankelijk van de hoeveelheid zonneschijn morgen. Online, daar lees je bij ons nu een verhaal over een buschauffeur die vanmorgen besloot om zijn bus te keren op een 100 kilometer weg. De chauffeur reed verkeerd en besloot om te draaien, maar kwam daardoor met zijn bus dwars op de N258 tussen Hulst en Axel te staan. De passagiers moesten de bus uit, maar stonden dus wel midden op de weg. Het hele verhaal lees je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne dinsdagavond.